Het was in drukte van belang in de aula van basisschool Sint-Oda in IJsselstein. Samen met hun leraren hadden de kinderen woensdag een paasmarkt georganiseerd, waar veel te koop was. We hebben hele verschillende dingetjes. Bijvoorbeeld bij de onderbouw zijn we bezig met het thema bloemen. Dus hebben we bloemenvaasjes gemaakt en de kinderen verkopen bloemenvaasjes met zelfgemaakte bloemen erin of een schilderij van bloemen. We gaan verder met groep 3 en die verkoopt eieren en ook vaasjes met bloemen, zodat het allemaal een thema van Pasen. En dat heeft ook allemaal te maken met het thema JELO. En JELO houdt in dat wij alle wereldoriëntatievakken in één. En we werken vanuit projecten en doelen. En deze keer is het doel dat de kinderen leren omgaan met geld. De kinderen in de onderbouw zijn echt bezig geweest met dingen maken. Knutselwerkjes die verkocht worden. De kinderen in de bovenbouw die zijn al echt bezig met het opzetten van een eigen bedrijfje. Zij verkopen nu op de paasmarkt ook hun diensten. En een van de nieuwe ondernemers was Ries. Voor een JELO-project moesten wij bedrijfjes maken. En al het geld gaat naar het goede doel. En ik hou erg van bakken en wij hebben met 3 andere kinderen een bakkersbedrijf opgericht. Wij hebben cakejes, koekjes en andere dingen gemaakt en die gaan we verkopen voor de mensen. En al het geld wat we verdienen gaat naar het goede doel. En we hebben ook met de hele klas gezamenlijk hout gezaagd en daar allemaal dingen opgeschreven. En al dat geld gaat naar het zorghuis. Ook de keuze voor het zorghuis als goede doel was een hele bewuste. Heel veel mensen geven al geld aan de arme mensen in Afrika voor drinken. En we wouden ook een keer hier in de buurt iets doen. En we hadden gezien dat er een goede doel voor het zorghuis was. En toen hadden we het met de meester overlegd en dan gaat het naar het goede doel. De producten van de bakkerij van Ries en zijn collega's gingen als warme broodjes over de toonbank. Voor sluitingstijd van de markt waren ze dan ook al helemaal uitverkocht. Voor de ambitieuze Ries was het vast een goede oefening voor zijn einddoel op de carrièreladder. Ja, ik wil zelf directeur van een transportbedrijf worden en dan moet je ook heel goed omgaan met geld en dit stimuleert mij al voor mijn baan later. En als potentiële directeur moet je natuurlijk wel inzicht hebben in de cijfertjes. En daarom vroegen wij hem ook wat hij verwachtte dat de opbrengst van de markt zou zijn. Ja, wij hadden laatst zonder dit al €202 verdiend. En ik denk dat het nou wel rond de 230 euro is opgelopen. Helaas voor Ries, maar gelukkig voor het zorghuis was de opbrengst ruim 2 keer zo hoog. De basisschool haalde namelijk €510 op voor het goede doel. Ik wil eerst even mama laten zien, dan brengt ze het. Wil je misschien even doen, hè?